Dus wat doen we? Ik denk één keer goud moet hij eraf. Mooi weekend. Mooi ik heb, weekend. Ik heb nog niet gekeken op het bord, maar ik denk dat ik weet wat er hangt. Nou, wat denk je? Short track. Tuurlijk! Shanky Knecht, de koning! Hij is de man, de koning, de midgets. Even één tussenvraag. Ja. Jij was natuurlijk ook een snelheidsduivel op het ijs. Ja. Maar heb jij dit ooit gedaan? Ik heb het wel geprobeerd, maar nee, ik ben er te stijf voor en ik ben er te laat mee begonnen. Maar als ik echt één sport heb die ik graag had willen doen, die ik van jongs af aan had willen leren, dan was het deze sport. Want waarom? Dit is, omdat het, je bent met elkaar in duel. Je hangt zo extreem in die bocht. Moet je kijken hoe hij hier met zijn bijna helemaal aan het ijs zit. Ja. En die beheersing. En dat komt helemaal mooi zichtbaar in. Het is een leuke sport om te doen. Je doet het echt als team. Want je denkt natuurlijk dat je een individu bent, maar ze trainen altijd samen. Ja. Zij vinden dus bijvoorbeeld de relay medaille belangrijker dan de individuele belangrijke medaille. Dat vind ik mooi. Dat is een hele. Ik ben natuurlijk. Het is echt een teamsport. Die hebben elkaar echt nodig. Maar hij was goed. Ja. Hij deed het op allerlei manieren. Hij is ongrijpbaar. Want hij gaat dus, hij kan binnendoor, hij kan er omheen, hij kan van voor en achter, hij kan achteraan blijven zitten. En hij heeft gewoon bij de 500 meter op kop gereden. Alleen maar op kop gereden, dat is dus nieuw voor hem. Dus gewoon all-out, gewoon ik ben de allerbeste. Ja, dat is mooi. Ja, mooi. En wat het allermooiste is, want hij heeft natuurlijk dat uitschuifbeen, hè. Ja. Maar vorige week natuurlijk last van zijn lies. En iedere keer als hij denkt, dan schuift hij uit. En als hij alleen al uitschuift, dan voel ik het al gewoon afscheuren bij mezelf. Nee, maar dat vind ik de grootste overwinning van afgelopen weekend. Hij is nog heel. Hij is heel gebleven. En over een paar weken de Olympische Spelen. Oehoe, dit wordt echt geweldig. Ja. Gaat hij winnen? Maar ik denk ook dat hij het kan. Omdat hij is natuurlijk, hij is anders. Hij is anders dan al die andere sporters. Hij is niet gevoelig voor pers. Hij is niet gevoelig voor zijn omgeving. Voor de grootheid van die Spelen. Want dan komt hij daar binnen en denkt hij echt een luchtige fiets. Wat een raar is het allemaal. Ik wil gewoon schaatsen. Ja, maar dat is, hij wil racen. Racen, altijd. Ja. Dus hij is zometeen niet onder de indruk van de grootheid van de Spelen. Maar gaat hij op de Spelen twee keer goud halen? Ik vind twee keer goud, maar ik heb wel één ding met hem waar ik hem toch een beetje aan erger. Hij is te goed. Nee, dude. Die lelijke baard. Ach, maar kom op, jongen. Het ziet er toch niet uit. Ach, kom nee, op, zeg. Jezus, wat is dit nou? Dus ga jij daar iets over zeggen? Ja. Hij moet wel een klein beetje gesteld worden. Je bent gewoon. Hij komt natuurlijk een band te gaan in deze druk. Omdat jij geen haar hebt. Nee, het is gewoon een. Je kunt dit niet mooi vinden. Dus wat doen we? Ik denk, één keer goud moet hij eraf. Zou mooi zijn, toch? Kunnen we dat niet aan vragen zometeen? Ja, we kunnen vragen, maar voor mij hoeft het niet. Voor mij moet hij gewoon zijn zoals hij. Kijk, dat maakt hem zo. Wat jij ook al zei, hij is uniek. Hij is gewoon, hij doet wat hij zelf wil. Hij trekt zich niks aan van de pers of van meningen die zeggen van nou, moet je dit wel schaatsen, moet je dat wel doen. Weet je, hij weet gewoon wat voor hem het beste is. En als die baard het beste is en hij maakt hem onoverwinnelijk, joh, dan mag je van mij gaan shorttracken met een baard tot onder zijn knieën. Heb je nog wat gewonnen van het weekend? Ja, ik heb wintertriathlon gewonnen. Oh, weer wat gewonnen. Zeker. Dat is toch prijzeninflatie? Nee, jongen. Jij wint elk weekend win je wat. Dan is het toch gewoon. Dan denk je zelf, wat stelt het dan nog voor? Nee, dat gaat, want er is maar één prijs die de echte doet. Dat is namelijk de Olympische Spelen. En deze man gaat er namelijk voor zorgen dat het een hele bijzondere. Dat misschien wordt dit wel gewoon de bijzonderste medaille van heel de Spelen. Want die inflatie is geweest bij lange baan schaatsen. Daar wint iedereen wel wat. Maar het is pas echt bijzonder als er iets unieks gebeurt. Ja. Dat kan deze man. En waar zetten we op in? Twee keer goud. Ja, voor de afstanden? Nou, de afstanden, 1000 meter. En de relay. Ik wou net zeggen. Ja, de relay. Koning.